Goedendag en welkom bij weer een nieuwe Splintenters TV. Ja, vandaag gaan we het iets anders doen. Vandaag is de winst top 50 op Hoi FM. En dan mag ik ook een uurtje presenteren. Dus we gaan die kamer af. Woehoe. Goedemorgen schoonheden. Goedemorgen Spin. Hey, hallo. Hey. Oh god, 1280. What are those? Ik ben ook in mijn natuurlijke habitat. Ik voel me gewoon heel erg thuis hier bij de Hoi. Vandaar. Dus daarom een fijne Spaanse slof. Want een dag zonder Spaanse slof is een dag niet geleefd. Dankjewel. Ja, je kunt hem ook. Jan Willem, ja. Ik heb een cadeautje voor je. Wat? Stuur jij uit? Nou, dat vraagt mij inderdaad ook al. Ja. Hey! Nee. En dan moet je hem zeg maar kutten en dan zeg. Ja, we zijn bijna klaar voor de winterse 50. De 50 beste platen voor in de winter. De lekkerste hits. Het is lekker. Ja, en omdat het een winterse uitzending was, heb ik mijn mooie kersttrui ook maar aangedaan. De puddingtrui. Ja, en als ik kijk hier in de studio, camera's, lichtjes, de eerste presentator, Jan Willem zit er al klaar voor. Wat? Je zit er al klaar voor? Yes! Yes. Ja, en Nick, wat heb jij zo al gedaan? Ik heb die lichtjes al gehangen bij de televisie. Ja, dames en heren, daar zijn we dan. De Winterse 50 editie van 2015. De foute kersttrui is aan, de kerstmuts is op en de chocolademelk is warm. Tot 7 uur zijn we bij je met Niek Spin, Mike Knol, Patrick van der Horst en ik, Jan-Willem Wessels. En hoe kun je beter beginnen dan op nummer 50, Andy Williams en It's the Most Wonderful Time of the Year. En we zijn begonnen. Ik ga een bakje chocolademelk halen. Dan maak ik mij ook maar even eentje aan. Komt helemaal goed. Ik heb chocomelk. Ja, en we zijn dus op radio, tv en online te ontvangen. Dus we hebben ook een stream. Daar zijn deze jongens heel druk mee bezig. En het sneeuwt er nu in de studio. Het sneeuwt, in de studio! Oh my god, het sneeuwt in de studio. Ja, en ook dit jaar zit mijn favoriet weer in de Winterse 50. Kinderen voor kinderen met de kerstezel. Ik ben hartstikke jaloers op jou, weet je dat wel? Wat? Jij mag de kerstezel aankondigen. Dat meen je? Ja. Zal ik even wat weetjes vertellen over de kerstezel? Vertel eens even wat weetjes over de kerstezel. Nou, het is een Nederlands project, om daar maar even mee te beginnen dan. En het gaat over een kerstspel op school. Dat moet ik je meer over vertellen. Nou, Harry Jekkers heeft het gecomponeerd. Hey, Harry, hey. Harry, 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 Harry. Hey, hij moet dit jaar de ezel zijn. Ik moet de ezel zijn. Mens, dat mag niet. Mike, jij bent ondertussen een bekende Nijverdaller. Oh, echt? Ja, jij hebt natuurlijk je eigen YouTube-kanaal heb je gehad. Ja, lang geleden. Mike Live Vlog. Ja, nu vlog ik, maar mensen kennen jou wel van mijn vlog. Dat meen je niet. Die jongen die schrikt. Dat hoor ik vaker, ja. Come on, Lijn! Ja. Dit weekend online. Ja, Mike, het is bijna tijd voor uur nummer 2. Ja. Die is voor jou. Ja, die klopt nu wel in mijn keel, hè, maat. Ja, maar wat is jouw favoriete nummer uit jouw lijstje? Zou ik gewoon echt heel. Heel de Janikita. Hartstikke idee. Nee, is toch René Kroon? Als je noemt je ontwikkeling. Nog één keer. Mike, wat is jouw favoriete nummer dan? Ik moet me even concentreren, hartstikke bedankt Niek. In 20 steden in Polen zijn duizenden mensen de straat op. Ja, en dan kan je je afvragen, Niek, waarom heb je zo'n klein kerstmutsje op je koptelefoon? Nou, dat is een leuk Niek feitje. Mijn hoofd is te groot voor menig kerstmuts. Dus dit is een goed alternatief. Hij heeft een groot hoofd. Meen je? Ja. Dank je man.
Yes, het volgende uur is voor mij. De puddingtrui is weer aan. Pak je koffie erbij en gaan. Hele warme koffie. Hele domme fout. Daarvoor natuurlijk Mud met Lonely Christmas. Ja. Maar ja, de Pogies, daar heb ik een leuk feitje over. Ja, joh, bedoel, ja, ik hou van de Ierse muziek. Het is een Ierse punk folkband. Ja, en dat ik van een beetje Iers hou, dat weet je wel. Dus je weet dat ik gisteren heb gezeten natuurlijk lekker in een Iers café. Maar Pogie, of de Pogies, heet eerst Pogie Mahone. En weet je wat dat betekent, Patrick? Nou, ik kan het je vertellen. Ah, verdorie. Dat staat op een plaatje natuurlijk. Maar weet je, ik geef de eer aan jou. Nou ja, Pogie Mahone betekent in het Iers lig mijn reet. En dat was mijn uurtje al, hè? Ik kan er niet heel veel van laten horen, want ja, copyright muziek en zo. Ja, ondertussen mijn verzoekje. Dean Martin met Let the Snow. En ik snap het echt niet. Dean Martin die je nu hoort, mijn verzoekje, staat gewoon niet in de lijst. Hoe kan dat? Dit is toch het kerstnummer? Let it snow, let it snow, let it snow. Boom, boom. Feestdagen en een knalhard nieuwjaar. Peconorm. Lepeltje. Ik geef een stokje over. Ik steek dat stokje in een dankjewel. Dat bedoel ik maar. Vriendelijk blijven, lachen en zwaaien. Held. Ik ben een held. Ja, en wat jullie moeten weten is, radio maken is gewoon heel hard werk. Alle mensen die zitten non-stop, druk bezig, vol passie, radio te maken. We zijn bezig met een redactievergadering. Even stil. Zal brengen. Het eten is besteld. Het eten is besteld, jongens! Het eten is besteld! Woe! Hey, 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 ik wil pizza. Wat zeg je? Dat ik pizza wil. En wanneer wil je het? Nu! Ja, echt serieus. Ik heb honger. Woehoe! Pizza! Jongens. Ja? Ja. Jullie kregen de groet van Piet. Welke Piet? Pizza! Ah. Een ouderwetse dijenkletser. Yes mensen, dit was hem alweer voor deze punt Tennis TV. De Winterse 50 is officieel voorbij, we zijn nu aan het opruimen. Nou ja, wil je meer zien van mijn uurtje radio bijvoorbeeld? Geef een duimpje, laat een reactie achter. Facebook, Snapchat, Twitter, Instagram, PM, DM, SM, postduif. Laat in ieder geval weten wat je van deze vond. Ik vond het heel leuk, tot de volgende keer. Woe! Holy echt waar. Altijd weer, hè? Jij zei van, nou, vandaag ga ik niet een keer goed terugpakken. Ik denk het is al 5 uur geweest. Het is. Maar nee hoor, meneer. Laat schrikken.